Terwijl deze week in de rechtbank van Rotterdam de verdediging aan het woord kwam in de zaak Jos van Rij, waren het zondagavond vooral zijn aanhangers die kwamen opdagen tijdens een demonstratie tegen de hetze. Nou, iedereen weet wat de intentie is van mijn tocht en dat geldt gewoon voor alle Nederlanders. En ik hoop hier gewoon een belk mee op te gooien dat het eens een keer verandert. De aanleiding is natuurlijk Jos van Rij geweest, los van die... Nee, de aanleiding is helemaal niet Jos van Rij geweest. Dus mensen, dat is dus wat ik bedoel, dat de media gaan niet loestert. De aanleiding ligt bij mij heel ergens anders en ik ben er al mooi mee bezig. Ja, en dit is gewoon puur toeval, want ik heb gewoon helemaal niks met Jos van Rij. Ik ken de mensen wel en ik ken hem het beste. Ja, en daar is dat voor mij voor afgesloten. Als er dan lui zijn die wat voor Jos van Rij willen lopen, dan moeten ze dat zelf weten. Ik ben gewoon eens met het standpunt van John Reiners, dus daar hoef ik niet verder te discussiëren, Olaf. En het heeft niets met Jos te maken, het heeft gewoon met de media te maken wie het op een man gaat, Olaf. Het media gebeuren de ongekende hetsen. Dat wil ik dus met zeggen dat heel veel mensen, en kijk even naar mijn bordje, er staat 10 op. En denk en tel, dat als ze het zien in de media, dat ze er gelijk op inspringen, leef zelfs nog met een telefoontje op de wc. Even snel gaat posten en nemen ze helemaal verrotjaaien. Of beoordelen of veroordelen hoe ze de mensen of een persoon wat ze helemaal niet kennen. Ik ben duidelijk voor de reden hier, voor de intentie van deze tocht. Daar gaat het mee om. En dat moeten veel tegenstanders die allemaal commentaar leveren, moeten dat is achter hun ogen knopen. Veel zin van de intentie van deze tocht. En toevallig veert er Jos van Rij ook onder. Maar ook doen ze de anderen. Ik hoop dat iedereen loopt voor degene die er heel veel wil lopen. Het waren toch vooral de aanhangers van Jos van Rij die metlepen. Als de zaak ook volks, bij wijze van spreken, wordt vergeten. Of er is niets, ben dus niet zo zit betalen. En allemaal zo, ja, dan denk ik, ga je toch nou eens maar voor Olaf alsjeblieft. Snap je, ik ben daar heel erg dingen in, nuchter in. Ik bedoel, hebben mensen niks beters te doen, denk je dan? Dat heb ik goed gezien. Ja, mensen hebben niks beters te doen. Dat is niet zo'n grote glazen bier te drinken. Dat kon ik dadelijk ook doen, dan weet je dat alvast. Ik ken persoonlijk wel heel veel mensen die werd door de media eigenlijk gedupeerd zijn. En dat is heel erg. Want als dat zou gebeuren, en ik wist dat, dan leef ik ook voor dich uit de grond van mijn hart dat het niet moet gebeuren, dat het gewoon niet kent. Scheelt dat ik zelf aan een televisiezender heb, hè John? Ja, dat maakt toch wel gedoe. En ik moet wel eerlijk zeggen dat TV11 wel altijd wel eerlijk is. Ja, ik vind het belangrijk. Ik vind het belangrijk dat elk geluid wat vanuit Romein gebracht werd, over alles, wat de zaak hebben ik verstaan. Vind ik belangrijk. En aan de andere kant vind ik het natuurlijk ook belangrijk dat we zo'n verstrijd. Want het gaat niet alleen over, het is morgen de minister-president en overmorgen is het immers anders die ergens bijgaat of ergens een mening over heeft en die weer in Nederland gewoon gezegd. En dan zeg ik, hij heeft een heel goed punt, John Reiners. En wie met het idee kwam, ik zeg prima. Dat het een beetje slecht filmt dat morgen bijvoorbeeld de pleidooi in de gang is. Ja, dan kan ik me het bij voorstellen. Anders hadden we dat misschien nog groter kunnen aanpakken. Maar nu moesten we zelf allemaal een beetje dimmen. Het kan ook zijn dat mensen hier misschien wel achter staan, maar misschien niet met Jos van Rij in zware, die lopen vandaag niet mee, denk ik. Nou ja, maar goed, Loes, ik weet wie populair Jos van Rij in Romein is. En we wachten gewoon keurig de uitspraak van de rechter af. Ik loop voor Jos van Rij met. Ik blijf hem steunen tot de laatste snik, dat weet ze. Ons ook valt ondertussen op nog een andere opvallende aanwijzingen. Is dat niet meesterdetective Ben Zuidema? Ik weet wel dat journalisten met hun pen misstanden aan de kaak moeten stellen. En de lezer moet informeren. Dat weet ik ook. Maar je moet toch even afwachten of dat er werkelijk wat aan de hand is. En dat is waarvoor deze demonstratie is. En waarvoor ik dus ook voor het eerst in mijn leven demonstreer. Ik ben nog nooit op een demonstratie geweest. Maar nu wel. Morgen ben ik in Rotterdam. En dan hoop ik maar dat we een kundige, een rechtvaardige en een objectieve rechter hebben. In de zaak van Pol en Van Rij. En de komende week ga je nog naar Rotterdam? Morgen vroeg. Zitten we een half vroeg weer in de auto. En dan gaan we weer kijken wat hier van terecht brengt. Ik heb er alle vertrouwen in. Was er nog geen dag niet bij geweest volgens mij? Ja, één dag ben ik niet ook geweest. Dan moest ik echt nog ergens anders heen. Maar ik heb het over het algemeen allemaal metgemaakt. En ik heb absoluut niets nieuws gehoord. Dat is eigenlijk de reden waarom ik constant achter Jos blijf staan. Ieder weekend hebben wij hier in Roermond 25.000 auto's per dag. En daar zitten gemiddeld 2 mensen in. Dus dat zijn er 50.000 per dag
die hier naar Roermond komen om hun geld uit te geven. En dan zijn we die 2 mensen aan het slachten. Een lachertje. Komende week inderdaad mocht er zijn voor weer doen, hè? Ja, het begint morgen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Heel spannend.